Wat moet ik maken? Ik voel nooit genoeg. Ik zet mijn leven niet goed, maar ik weet toch het is nooit genoeg. De tekst staat aan je morgen van deze. Kom maar praat, zie me om van de even. Maar wat moet ik maken? Van alles wat ik maak is nooit genoeg. Ik gerip voor die obsession. Ik was gevangen in de prison. Ik hoek mijn lijf als een listen. Ik smoeg van al je grissen. Die tijd vliegt, dus mijn tijd om. In mijn kamer gaat stilstaan. In zijn kamer die pijn storen. Die briefkaart en mijn pijn. Wow, wat fuck, ja. En nu... Lekker klap nou niet meer. Terus weer geklap. Die anak naya ka mo, may braso sa lahat palat man sini. Finish ka tayo. Dirty na ito, boss. Dirty na boss. Look mo mak. Dirty na may klap. Naman is diyon si ular man din. Bo ka na wala. Kani di okay naman. Why big zo naar die sketch nou? Mijn zoela is me voor mijn set. Ik heb zo hard gedraaid en niggas zit beginnen respect. Lieve mij van ik weet ik was van ik pata. Strijd met een fucking pipe, baby je ze samen shatta. Spijt voor al mijn mistakes, ik zit die strijd van mij hat af. Ik weet die zijdes en ik game en hulle wens ik val af. Ik zit een bench dus maar dan vangen met die fucking dak af. Een dag gaat ze beseffen dat die life gaat ook kansen vat. En we doen het die beste, en maak die beste. Van elke opportunity wat ze gebruik doen het die beste. En bij je kia voel ik down, bij je kia kom ik op en dan besef ik je life, ik ben het beste. Ik geef mijn beste, hoe bij die beste.